Zeg, Pierre, je bent nog druk bezig voor november, hè? Ja, 15 november geef ik een concert in Tuindorp Ozaan. En dan kunnen mensen bekijken op pierreverdam.huis.nl en er komt een nieuwe single uit. We zijn in onderhandeling welke we zullen nemen. Ik heb een nummer die heet Nee, ik kom je nooit meer tegen. En eentje die heet Slingers in mijn hoofd. Dat is een uptempo en die andere is echt een ballad. Daar legt het even aan wat er allemaal gaat gebeuren. Dus ik ben zeer benieuwd. Maar tot nu toe, ja, mijn huidige single loopt nog steeds. En op 51 in de top 100 binnen. En dan denk ik, ja, het is weer ongelooflijk wat er gebeurt allemaal. Dus perfect. Wie bepaalt eigenlijk een nieuwe single? Nou, dat doe je eigenlijk tenminste in mijn geval in overleg. Als ik dan per se wil, van ik wil die en die, dan gebeurt het dan ook. Want dan heb je uiteindelijk wel de laatste stem. Maar ja, ik sta altijd open voor mensen die zeggen, hey Pierre, dit of dat zijn de omstandigheden. En dan moet je daar eens naar kijken. En dan denk ik, ja, die lopen al langer mee als ik. En dan moet je ook niet altijd eigenwijs zijn. Want als je eigenwijs zou zijn, wat zou dan je eigen voorkeur zijn? Voor mij iets met slingers. Ja, aan de ene kant wel, omdat het uptempo is. Maar aan de andere kant denk ik, zoiets hoor ik dan meer zelf in de zomer. Want dan zijn de mensen vrolijk. In november, december, het wordt snel donker op straat, misschien een beetje slecht weer. Dan kan je beter in een ballad gaan zoeken en de recessie wat nog steeds bij de mensen speelt. En dan denk ik, ja, dan kan je beter een ballad. En dat is natuurlijk het moeilijke van het platengebeuren. Want wat is een hit? Hè? Dat kan niemand voorspellen. Ja, een hit is nou wat de kijkers uiteindelijk beslissen. Dat is de hit. En is het dan een oud nummer, want bijvoorbeeld als je zou horen vroeger Mannenkool Karrenspoor, denk je ja, dat zou nooit een hit zijn. Maar uiteindelijk hebben de kijkers besloten en de luisteraars om dat toch een hit te maken. En die bepalen uiteindelijk, en dat is denk ik ook een goede zaak.